De vrijwilligers van het Search and Rescue Team worden over het hele land ingezet bij vermissingen. Liek in 2000 met de vermissing van Raymond Brunsma. Het team kwam er wel zo gauw achter dat er een drouwende behoefte is aan een eigen boot. Nou, de boten die wij op het heden broeken kennen, die ben ik particulier bezit. En die mensen ben ik lid van SAR Nederland. Maar ja, die ben net altijd inzetbaar op het moment dat het vregen wordt. En dus begon de ziektocht naar een eigen boot. Het moest een speciale boot wezen. En dus waar het contact zocht met boortenbouwer Jorna uit Stiens. En toen dacht ik van, in de showroom, in een hoekje, zit eigenlijk een model wat ik dan nooit al maak. Hè? En, nou, daar hebben we sprutsen, ik het chillen. En dat weer eigenlijk echt wat ze zochten. De boot is makkelijk te onderhouden en leidt leeg in het water. Ideaal voor SAR. Maar er moet nog wel wat verbouwd worden om de boot geschikt te maken voor ziekhonden en benammen doekers. Er komt een trapkop uit, die komt hierachter te hangen, die komt gewoon los. Dan moet je daar een buis aan vast, met zijdelings om en om een stepje komt. Zodat je maar die zwemvliezen naar boven kan. Nee, de verbouwing bloot er nog één grote weenskoer voor de SAR. Een eigen sonarsysteem. Het is heel wichtig dat dat in die boot komt. Zonder een sonar, nou ja, dan kun je uiteraard varen. Maar dan kun je net dat ziekje en dat vinden waar wij verwezen binnen.